Ja, we gaan lekker naar deze wedstrijd toe. Het Adelenstra is er klaar voor. Wat is dat? Heersjen, heersen zo. Ik wil Heerenveen. Ik wil heersjen. En dan moeten we er maar nog strijden. Dit is Klaas. En dit is Bente. Door corona kunnen we er door natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Spel 1, het minderspel. Oké, het spel werkt als volgt. De 1 we blinddoeken. Ja. Degene die de blinddoek om heeft, Ja. moet zo weinig mogelijk mijn oorheid zien en deze streep bereiken. Oké, ik denk. Nee, ik denk het wel. Hey! Nee! Ja. Hoppa! Oh, jammer. Ik hield wel een tactiek. 1-0. Speel 2. Winglazen binnen een harkje. Die hebben we maar de wc-rol binnen een harkje tot aan deze streep. Als je die streep aanraakt, dan is hij binnen. 3, 2, 1, go. Hoppa! Je zit wel. Hatsa! En alletje onder het glas. 0. Speel 3. Kerstjes uitblazen. Regels binnen. Mensen van nou hier. Zo vol mogelijk kerstjes uitblazen. Oké. Ja, dan maak ik mijn volgende spel maar aan, maatje. Het alles beslissende spel. Wie het eerste 100 tissues uit een tissuebox kan halen. 3, 2, 1, go! Hoppa! Nee! Ja, ja! Hoppa! We SC Heerenveen nu. Nee, Ja. ik ken het. Jawel, zo is dat. Hij is leeg. Conclusie. Show Heerenveen. Heerenveen normaal. Profiteren. We gaan naar Friesland. We gaan naar Mark van Rijswijk. Veel plezier! Hey, wil je het dus nou proberen? Of heeft het oorlog leuke speeltjes? Film je dit dan en deel dit met #MooiThuis.